In België kan je bijna geen supermarkt betreden of mensen kijken je aan zo van, daar zijn ze. Ja, effectief echt wel. Dus we zijn toch wel redelijk bezig in Vlaanderen. Hè. We hebben toch van her naar der, maar hier in Nederland, ja, ik zeg het, maar stilletjes aan, stapvoets, lukt dat wel. God ja, ik denk dat wij gewoon heel graag plezier maken en dat de mensen dat zien op het podium. En wat heel leuk was, want wat ik nog net niet heb gehoord is, we kwamen daar straks op het podium en dat is wel heel vreemd, want niemand kent ons natuurlijk hier. Dus het voelt alsof dat we terug een eerste auditie, een eerste casting doen. We zijn ontzettend nerveus, ik toch. Maar dat maakt het alleen maar spannend. Dus, en heel leuk voor straks. Ja, het ziet zo. Wij hebben Jan in Vlaanderen terug binnengehaald en samen 6 weken op nummer 1 gestaan. Met het lied dat we straks hier brengen. Dus dankjewel Jan, toch wel. Ja. Ja, maar hoe is dat tot stand gekomen dan? Wel, wij zaten samen op het Slagerfestival in Hasselt, wat zowat het grootste slagerfeest is in Vlaanderen. 50.000 mensen, 5 shows. Jan was daar, dat klikte en op een gegeven moment kwam de vraag van Jan, willen we samen eens iets doen? En wij hebben volmondig gezegd ja. Goh, 10 jaar geleden, wij speelden in dezelfde soapserie, Familie, wat hier zo'n beetje goede tijden, slechte tijden is. Davy en ik zaten in Romeo en Julia, de musical, waar we ook in Nederland mee getoerd hebben. En wij zochten dus nog een derde slachtoffer dat we vonden bij Familie. En zo is het begonnen. Het is altijd feest, even fris en fruitig. Maar ja, laat ons zeggen van wel. Hè. Maar het is inderdaad wel altijd feest. Volgend jaar kennen we dan, iedereen in Nederland kent die dan de Romeo's? Als jij dat zegt, dan geloof ik je heel graag. Dank u wel.